Max Verstappen heeft op uiterst dominante wijze de Grand Prix van Hongarije gewonnen. De Nederlander ging bij de start al voorbij aan polezitter Lewis Hamilton en trok vervolgens een uiterst comfortabel gat. Lando Norris en Sergio Perez maakten het podium compleet. Hamilton kende een uiterst matige start vanaf pole position. De Brit werd niet alleen voorbijgestoken door Verstappen, maar ook door Piastri en Norris. Verstappen nam zodoende de leiding in de wedstrijd over en zag achter zich hoe de Alpines elkaar raakten na een remfout van Joe, waardoor Gasly met een lekke band naar binnen moest. Later bleek dat Gasly en Ocon onherstelbare schade hadden opgelopen. Beiden vielen dus vroeg in de race uit. Joe kreeg nog wel een 5 seconden tijdstraf voor het veroorzaken van dit incident. Een sterke wedstrijd was er ook voor Perez, die vanaf P9 was gestart, maar halverwege de wedstrijd het podium al kon ruiken. Hij moest om dat te bereiken nog wel even voorbij aan Hamilton en Piastri. Hamilton liet echter niet zomaar het kaas van zijn brood eten door Perez, want de Brit had zelf ook nog uitzicht op het podium. Terwijl Perez naar Hamilton toe kroop de Mercedes op zijn beurt richting de achterkant van Piastri. Perez en Piastri besloten een andere strategie te kiezen en doken naar binnen voor een pitstop. Hamilton schoof hierdoor, in ieder geval tijdelijk, op naar de derde plaats. De monteurs van Red Bull hebben bij deze pitstop van Perez heel goed werk verricht, want ze hebben met een stop van 1,9 seconden mogelijk het record van snelste pitstop sinds de nieuwe wheelgunregels verbroken. Perez ging vervolgens het gevecht aan met Piastri, beide dus op een set verse banden. Terwijl Perez aan Piastri voorbij ging, ontving Leclerc een tijdstraf van 5 seconden voor het overschrijden van de maximumsnelheid in de pitstraat. In de slotfase van de wedstrijd begonnen de McLarens wat tempo te verliezen. Hierdoor viel Piastri terug naar plek 5, terwijl Norris vanaf P6 de hete adem van Perez in zijn nek voelde. Het kwam aan op de laatste paar ronden of de Mexicaan nog een treetje hoger op het podium plaats mocht nemen. Perez kwam echter vast te zitten in verkeer en moest daarom genoegen nemen met de derde plek. In de laatste paar rondes van de race probeerde Hamilton Perez nog in te halen voor de derde plek, maar dit is hem uiteindelijk net niet gelukt. In gesprek met Viaplay geeft Hamilton aan dat hij niet ontevreden is met het eindresultaat. Ik wist dat ik niet kon winnen vandaag. Het team vertelde ons al dat we een 0,5 seconde langzamer zouden zijn dan de Red Bulls, dus ik wist dat een overwinning buiten bereik was. Maar misschien had ik derde kunnen worden. Vervolgens blikt Hamilton nog even terug op de start. Ik had een beetje last van wheelspin. Het was niet de beste start, maar ook geen gigantisch slechte. Ik werd in de weg gezeten door Max aan de binnenkant, hij duwde mij naar buiten en toen verloor ik posities aan McLaren, aldus Lewis Hamilton. Verstappen heeft bij Viaplay laten weten dat hij erg genoten heeft van vandaag en dat de wagen vanaf de eerste ronde heel goed was. Het was redelijk warm in de cockpit, ook bij mijn benen. Het was natuurlijk een warme dag. In de laatste stint had ik natuurlijk lekker rustig aan kunnen rijden, maar ik wilde kijken wat erin zat. Je ziet een gat van 20 seconden, dat werd 25 en later 30 seconden. Dan blijf je wel doorgaan. Max is er niet zo zeker van dat hij die voorsprong ook volgende week in Spa op kan bouwen. Daar is het lastig om een voorsprong van 33 seconden op te bouwen, maar wie weet. In Spa rijden we 44 rondjes, dus dat is lastiger. Maar weet je, het draait er niet om hoeveel seconden je voor ligt, als je maar wint. Volgens Sky Sports reporter Ted Kravitz dringt Hamilton bij de media erop aan om een onderzoek te starten naar Max Verstappen en Red Bull Racing. Volgens hem is het DRS-voordeel van de Red Bull plots afgenomen. Verstappen lijkt dit seizoen het alleen recht te hebben op pole position, maar gisteren was het verrassend genoeg Hamilton die er met de eerste startpositie vandoor ging. Het kwam ook voor Lewis als een grote verrassing. De Brit is zelfs zo verbaasd dat hij zich afvraagt waarom Red Bull niet meer de snelheid kan laten zien die ze het hele seizoen gehad hebben. Hij wijst naar de DRS en denkt dat Red Bull daar niet meer zoveel voordeel uithaalt als voorheen. De reden hierachter wil hij graag weten en daarom dringt hij er bij de media op aan om Red Bull te onderzoeken. Ik weet dat Lewis ons van de media probeert aan te moedigen om vragen te stellen over waarom Red Bull volgens hem niet meer zo snel is als voorheen, zo laat Kravitz weten. Volgens hem had Red Bull niet meer hetzelfde voordeel uit de DRS als in de rest van het seizoen. Kravitz heeft zelf zijn twijfels over de suggestie van Hamilton, maar benadrukt dat de zevenvoudig wereldkampioen druk uitoefent om antwoorden te krijgen. Ik weet niet zeker of het waar is, maar Lewis brengt het zeker naar buiten om de media zover te krijgen om dat te onderzoeken. Zo zegt Kravitz in zijn videocolumn genaamd Ted's Notebook. Ja, dat was hem weer, de GP Fans Race Day. Vond je deze video nou tof? Vergeet dan even niet een like achter te laten en abonneer als je altijd op de hoogte wil blijven van het allerlaatste Formule 1 nieuws. Doeg!